Hallo, erst von der sehr windig, aber das ist ein sehr schöner Tag. Wir haben ein Nachschaufje Riepe, Bacalhane, Tomatoes, Tomates. Und nu werden we een beetje tomato juice maken. Jugo de tomate maken. Ik wil dat zeer einfach maken. En dan nachher wou dat dan de winter opmaken, dat glas, dan krijg je er een alles een ander bij. Maar krijg nu wordt niet wezen hoe einfach dat is. Dus ik van der Bacalhane, tomato juice, saft maken. Nu werden we afhangen. Hoehoe, Bern hebben het zo makkelijk. Die eens ook, maar dat is er nur windig. Nu gaan we aangaan. Okay, het eerste wat we doen is de tomatoes alle afwassen en dat eigende alle uitsnijden en dan die aan viertel snijden. Krijg ze dat. Zeer fijne Bacalhane dit jaar. En dan wat we doen is, we worden een beetje opmussen. Maar ik weet zeggen, bloß zoveel dat we een beetje opmaken is. We willen die nog een klein beetje opkerken. We worden een koffel water maken. Na, voordat je dan merkt mal 4. Ja, ik schaf het al met. Doe, kijk je mal dat. Oké, nu hebben we dat te 4 gebracht. En dan moeten we hier mal aanbrengen. Dat willen we niet gaan dat alles aanbroeden. Dat willen we hier mal durchrieren. En wat we dus met een kerken gaan, dan willen we dat van ongeveer stek 10 minuten kerken laten. En dan willen we weer met schaffen. We're gonna bring it to a boil and then simmer for 10 minutes. Kijk mal dat. Dat hebben we nu zo fijn wat een prizzelen of simmeren. Heeft het nu fijn gekerkt. Voor 15 minuten. Ik zei 10, maar dat is nu 15 minuten. It's been simmering for 15 minutes. En dat zijn we uit in dat fijn maken. Als je dan plus sterk trekken durch hem zee, maar wie worden dat aan liquidora nemen. En zo'n blender nemen, waar we dat door fijn maken. En dan waar we dat durch hem zee trekken. We gaan hier een beetje grove zeef, waar dat we daar zeven. En dan blijft er niet veel eeuwen, maar dan hebben we de schaal, de buiten en de steinen. Dat geeft dan zeer fijne dikjes op. Oder juice, oder saft. Dat schafft bloß wunderkraak. Zo'n fijne dikke juice, du kijkt hem al, du blijft bloß de schaal, de steinen eeuwen. Ja. Nu waren we het te 4 brengen, waar we helemaal waren opkerken. En wat we nu doen, is nu dat we eraf meten, dat we weten krijgen hoeveel liter dat is. En dan willen we dan spijtje er maken. We willen niet veel spijtje, maar wat willen we erbij maken? Oké, dan wil ik je krijg wezen wat we hier gebruiken van onze Bacalhane juice. We hebben hier 7 liter. Maar ik wil dat opschrijven wat je gebruiken voor 1 liter. We hebben hier zo'n gele citronensaft. En hier hebben we wat we noemen celery zout. En hier hebben we sippelpulver. En hier hebben we zout. Ik wil dat krak opschrijven wat je gebruiken voor ieder liter. En we hebben hier nu 7 liter Bacalhane juice. Dan wil ik je dat opschrijven wat we gebruiken voor 1 liter. Dan nu her kan je dan dus verdubbelen door naar hoeveel liter hier hebben. Anyway, nu wil dit hier alle maken. Ik heb het al alle krak afgemeten. Dat citronensaft en dat celery zout, sippelpulver. En hier hebben we nog een beetje zout. So ik wil de krak opschrijven wat je gebruikt voor 1 liter. Hier heb ik de krak opgeschreven. Dit is waar ik dit jaar tomatosaft maken. Einfach en smaakt zeer schijn. En dit is op 1 liter tomato juice, deze spijtje. This is the ratio 1 liter of tomato juice and these spices that I use. Zeer einfach. En dan werden we dat zeer fijn durchrieren. En dan werden we dat op een kerken brengen. En dan wil je dat smaken doen. Die blijven door maar vielleicht een beetje meer zout maken dan je dat. Maar dat niet te saltig merken. Die kan immer nur her bisalten, weil je dat is voor dich haben. En du denkt dan dat dat ieder mal aanbrengen waar je dat is ophaten doen. Nu wil dat op een kerken brengen. Die gaan ik een dagsel voor deze groep naar deze kamer. En dat is dit te dagen. Wow, nu hebben we er maar zo fijn op een kerken. Nu wil dat van ongeveer een stuk 20 minuten. Dat we erop draaien en dat 20 minuten laten een beetje prizzelen, simmeren. Zeer zacht.
We got it to a boiling point. We're going to turn it down and let it simmer for 20 minutes. En daar willen we dat in gläser nemen. Anyway, hier heb ik een gropen met kerk. Dat wordt door ik de gläser bij zijn fijnheid. Eens je dan een beetje aan de baakheid merken. Eens je dan überhaupt niet. Maar we hebben van die ook. Dan doen die beter thuissluiten. We have the jars in hot. It's height. Anyway, we have the jars in boiling water. That way they seal better. That's what they say. We'll find out. Okay. Nu wordt het eenmaal afhangen van te schaam. We waren vanuit verzas op eenmaal en dan wou dit thuisschrijven. Oké, hier hebben we nu op eenmaal zo'n stuk volgeschapt. En dan wat we doen is, nemen we een beetje papertowel, papier en tapdoek, een reine tapdoek. En die boven rond aan smak afwassen met erik. We're gonna clean the top of the jars with vinegar. So they'll seal better. Dus dit waar die beter taub blijven. Waar die beter thuissluiten, want dit is thuisschrijven dan. Nou zit maar, nu wordt die alles zo staat. Het laat wat na het schoofje geven van jou. Oké, wat we dan nu nog wel, ik weet niet, eens je down niet, maar we gaan hier nu uit het water. Waar de ogen wat neer zaten, dat die gläser niet op de bodem liggen. En dan willen we die hier alle neer. En dan willen we die zoveel water neer dat die ganz in water zijn. En dan willen we die op een kerken brengen. En dan willen we dat looten met kerken voor een halve stunde. We're gonna put the jars of juice in a pot, cover them with water, bring it to a boil, and let it simmer for half an hour. They call it hot bath water or something like that. Okay, då har jag det. Nu har vi den. Vi har varit i gården. Nu har vi på en kerken bring. Mamma mia, nu har vi på en kerken. Nu har vi draft där och ett gråt simmer där. We brought it to a boil, turned it down for a bare simmer for half an hour. Halve zal het starten simmeren. Nou zit we. Nu heeft dat een halve stund zachtjes simmerd. It's been simmering for half an hour and now they're done. Nu zijn die eruit. Då har je die. Nou, die alle am Dash not gesagt, wie doen die einmal über Kopf stellen. Eins zu sein und dann die beter aussehen oder seal. We have them upside down. They seal better that way. Nu worden hier dit even nachloten. En dan morgens gaan we die 3 draaien en de waak zaten en de koemen down. Now we're gonna let them sit here to cool off overnight, and then tomorrow we can put them in the pantry. Doch, nu zijn we met alles fertig. Ik heb een zeer fijn gelegt. Gott sei Dank. Ik hoop je proeft dat ook en wens je het al past en God te zien.